de eerste keer, nog in de competitie, nog in de UEFA Cup, dat Dave van den Berg aan de basis staat. De bal lijkt iedereen te passeren, maar komt niet verder dan Kluivert. En zo gaat die bal erin. Jong, even struikelen, maar hij is al langs. De Jong en Kluivert 2-1. Weer vroeg, maar nu in de tweede helft. En hij heeft de wereld een boodschap te vertellen. Mooi voorbereid door Jean-Paul de Jong. Die even wegglijdt en dan door de benen van Vogel. Dat is pijnlijk en daar legt hij een pan klaar op het hoofd van Igor Kluivert. Vogel niet scherp. Laat zich door de benen spelen bij de tweede paal Kluivert. En die voorzet. Kuit, Kluivert en 1-0. Dat is de kracht van Igor Kluivert. Zo gauw de bal voor zijn voeten komt in het 16 meter gebied, dan is er geen enkele aarzeling. Dan gaat die bal op doel. En Van Vessem is kansloos. Terecht begint langzaam maar zeker op het tandvlees terecht te komen. Maar één doelpunt is genoeg om het duel definitief te beslissen. Kluivert, Vreven in één keer. En daar had Jochensen beter zijn voet kunnen uitsteken. Om het schot van deze Belg van richting te veranderen. Amoa, Kluivert. Kan Utrecht nog een geslaagde counter uitkersen. Vreven heeft nog kracht voldoende over. Dit is een goede paas op Jochensen. Zoeken naar Kluivert. En dan is het gebeurd met Vitesse en Koeman. En weer is het Igor Kluivert. Prachtig uitgespeelde counter van Utrecht. Vreven legt de bal met veel gevoel neer voor Jochensen. Die heeft gezien waar Kluivert zich ophoudt. En dit is de goalgetter van nature. Velder van de Jong, Van Mol, Bosgaard. Leedballetje Kluivert in de draai. En wat een goede goal zeg. Je ziet hem bijna niet in deze wedstrijd. Maar als hij er moet staan, staat hij er. En hij brengt FC Utrecht op een 2-1 voorsprong. Beukenkamp hield er zojuist een onmogelijke bal uit. Maar tegen deze inzet in de draai van Kluivert is hij volstrekt kansloos. Kluivert duikt regelmatig van de linkerkant op. Tange doelpunt. Stefan Tange maakt de 0-1 voor Utrecht na 12 minuten. Goed werk van Kluivert. Maar Tange stond helemaal vrij. En waar Willem II twee kansen laat liggen, doet Utrecht dat niet. Tange, zijn elfde goal, de man die zo graag naar het WK gaat. De rand van buitenspel, Kluivert. Tang in het centrum. Van Nieuwstad niet, Matthijssen zien we niet, Janssens houdt in. Arts neemt de hoekschop. Zwaanswijk onder de bal door. En het doelpunt van Igor Kluivert. Na de harde lage voorzet van invaller Dave van den Berg. Niet lukte Igor Kluivert tot nog toe. Maar hier is hij op de juiste plek, op het juiste moment. Dit is een mooie combinatie. 1-2 tussen Van den Berg en Bosgaard. Voorzet, Kluivert, hij zit erin. Eindelijk stoorde Fortuna met 3-4 man voorin. Ze vallen erachterin meteen gaten. Daar maakt Utrecht gebruik van. Kluivert verdubbeld te scoren. Juist. Tangen. Tangen en Kluivert kiest positie. Kluivert moet het afmaken, maakte dat. In de 62e minuut komt FC Utrecht op 2-0 door Igor Kluivert. En het verschil tussen de aanhang van de voorlopig winnende ploeg en de ploeg op achterstand. Tangen, goed positie gekozen door Kluivert. En in vaktermen is dit een matjer van Kluivert. Knap gedaan. En zo komt Utrecht op 2-0 voor. Assist Tangen. Het afmakende werk is van Kluivert. Dan hebben we beide spitsen van Utrecht
een streepje achter de naam. Kuit 1-0, Lucevic 2-0. Zij zet zich met 10 mensen laat zakken. Nu ineens een gat. En de 1-1 van toch weer Igor Lucevic. 14e dit seizoen, vorig jaar maakte hij de 19. Zaanswijk mag zomaar opdrukken en schieten. De bal zwabbert, Moens moet hem loslaten. Lucevic trekt hem erin, het is 1-1 en dat is verdiend. Van Bol, met Wolters bij zich. De Berg, voorzet is goed. Kopbal ook. En die gaat over de lijn via de lat en de rug van Moens. Lucevic maakt zijn tweede van de avond. Hij wordt regelmatig bekritiseerd, ook door het eigen publiek. Maar Lucevic staat nu op 15 doelpunten en knikt deze er uitstekend en met wat geluk in hoor. Stijn Vreven. Bijna Roya. En daar is het Lucevic. En daar is het 1-1. En daar de vreugde bij Boy, bij Adelaar en bij de meegereisden uit Utrecht en bij de omgeving. Wapenaar die het feest in zijn eentje viert, dat ook wel moet. Omdat de afstand naar Igor Lucevic veel en veel te groot is. Lucevic voor de gelijkmaker. Typische goal voor Lucevic, die toch in de 16 altijd levensgevaarlijk is. En dit soort ballen krijgt die neemt hij toch weer heel perfect op. Borst. En voet. Toch een jongen die altijd scoort. En in een paar jaar Utrecht al zoveel doelpunten heeft gemaakt. De ingooi, halve corner, Stijn Vreven. Bert Wilmo, die niet weet waar hij die bal eigenlijk heen komt. En dan gebeurt dat op de borst van Lucevic. En is het dus gelijk. Utrecht Ajax, Mido 0-1 en Lucevic 1-1. Frans Kop. Kostaar. Jong. Roya. Lucevic. Lucevic kapt wat, draait wat. Hield wat, houdt balbezit. Dit is van Mol. De Jong, rechts breed. In één keer. Daar is Stam, maar die krijgt er niet vol zijn hoofd achter. En dan wordt het een strafschop. Een strafschop voor Utrecht. Want Stammer krijgt zijn hoofd er niet vol achter. Volgens Stemming, omdat er dan een overtreding zou zijn gemaakt. FC Utrecht krijgt in de 75e minuut een strafschop. In één keer voor. Wat gebeurt er? Bert Wilmo. Het is een zware straf. Ik vind hem heel zwaar gestraft, inderdaad. Bert Wilmo hier met zijn minuscuul duwtje. Ja. En hij ligt hem op de stip. Ja.